Narcissus is het thema, hè? Ja. Even uitleggen, wie was Narcissus ook alweer? Narcissus, heel kort door de bocht gezegd, was degene die door de goden onkwetsbaar was. Dat weet ik ook niet precies, maar in ieder geval, hij mocht zichzelf niet zien. Want als hij zichzelf zou zien, dan zou hij verliefd worden op zichzelf. Zo mooi was hij. Zo mooi was hij. En uiteindelijk is dat ook gebeurd en is hij helemaal weggekwijnd. Gesmolten aan de rand van het water, omdat hij zijn spiegelbeeld zag. En daar is een bloem ontstaan, de narcis. Maar ja, thema's blijft een moeilijk verhaal, hè? Het gevaar van het thema is, als het groot op het spandoek staat, dat de toeschouwer dat als uitgangspunt neemt. Beperk je kijken. Het beperkt je kijken. Terwijl je moet durven, je moet ook beseffen dat een thema een verzamelnaam geworden is. Als dingen zouden kunnen zweven, dan zou ik dat gebruiken. Maar de suggestie op zijn minst is ook heel erg interessant. Hè? En daarom met deze puntjes zou die inderdaad heel mooi op het water hebben kunnen staan. Er komt een prachtige uitbreiding van het park aan hier met 16 hectare. Dat wordt een prachtige mogelijkheid natuurlijk voor de kunsten. En daartussen, dat gat is natuurlijk eeuwig jammer voor iedereen. Als je de langere tijd niet meer een expositie hebt, dan verdwijn je meteen weer. Dus dit was mooi en we hebben een prachtige samenwerking met een mooie groep mensen gehad. En we hebben een tentoonstelling waar we allemaal erg blij mee zijn. Hier woon ik, ja. Vertel. Rust en ruimte. Veel ruimte. En aangezien ik dat in mijn werk ook terug laat komen, is het wat dat betreft een geschikte plek. Ik zie 3 gebouwen. Ja, een ruimte waar ik het grote werk kan uitvoeren. En dat is er ook later pas bijgekomen. En een atelier wat aan het huis vastzit. Wat eigenlijk het oorspronkelijke atelier is zoals wij hier kwamen. Hier gebeurt het creatieve gedeelte. In het klein begint alles hier. De opdrachten beginnen altijd in het klein. Karton, metaal. Dit is geen metaal, Marco. Dit is geen metaal en dit is eigenlijk ook een van de eerste fases waar ik mee begin. Dat is toch zoekend. Hè? Want je kan wel denken van het werk, dat heb je toch in je hoofd? Nee, ik heb een bepaald idee in mijn hoofd en dan ga ik toch met stukjes karton ga ik zoeken. En ik weet niet wat ik zal vinden. Maar ik weet wel dat het ertussen zit. Ik denk als beeldend kunstenaar, als je begint, dan wil je natuurlijk zoveel mogelijk dingen maken die je zelf leuk vindt. Doordat ik in de openbare ruimte ga werken, maak ik natuurlijk veel werk wat anderen moet aanspreken en prikkelen. En die combinatie vind ik wel interessant. Hè? Het is niet zo dat ik van tevoren ga denken, hoe zal een ander daarnaar kijken? Maar de verrassing die het oplevert, zowel mij als de kijker hoop ik, dat is denk ik wat mij nog steeds drijft. Dit is een hangend object voor een bejaardencentrum in Delfzijl. De opdracht was in eerste instantie om meeuwen te maken. En daar had ik meteen al zoiets van, ja, maar je vraagt het wel aan mij. Geef mij dan ook de vrijheid om daar wat mee te doen. En uiteindelijk, dit is een bejaardencentrum, het zijn oudere mensen. En juist de oudere mensen vonden het fantastisch. Airport Eelde. En dit is bij nacht, want dat is een van de weinige beelden waarbij de verlichting ook gefinancierd is. En dat is altijd een extra dimensie waar je niet altijd het budget voor hebt om daar wat mee te doen. Dus dat vond ik wel heel erg leuk. Dit is voor Friesland Monferro hier in Leeuwarden. Buitenpost. Buitenpost heeft een
een functie gehad als wisselstation voor paarden. Dus van daaruit tussen Groningen en Leeuwarden een heen en weergaande beweging. En kijk, en dat zijn voor mij essentiële symbolen. Heen en weer gaat is al dynamisch. Ik zal niet zeggen dat het uitleg nodig heeft, maar het verhaal dat je net vertelde, dat kent de gemiddelde voorbijganger natuurlijk niet. Bij een aantal van die beelden staat een plakkaat waar het op vertaald is, omdat het dan in dat geval wel een helpt. En je hebt helemaal gelijk. Natuurlijk, als ik iets uitleg over een beeld, dan zie je andere mensen denken, oh, oké, ja, interessant. Ja, nou ja, dat is het dubbele, denk ik, aan een opdracht. Hè? Ik bedoel, de opdrachtgever weet het en de toeschouwer weet het niet. Nou zei je al, opdrachten lopen terug. Ja. Met andere woorden, je bent vrijer, maar vrijheid is niet altijd lekker, hè? Nee. Het is wel fijn om toch een beetje gebonden te zijn, of niet? Met andere woorden, als er een grens is, dan weet je ook... Oh, absoluut. Vrijheid en gebondenheid heet het, geloof ik. Ja. Hoe ervaar jij die vrijheid nu dan? Ja, nou, de vrijheid die ik dus nu heb, is dat ik meer aan mijn eigen werk moet trekken. Dus meer discipline moet opwekken om nieuwe ideeën te creëren. En dat is zowel natuurlijk lastig financieel gezien, maar ook inhoudelijk gezien. Je begint, er is niemand die mij vertelt, nu je moet dat en dat gaan maken. Ja. Maar aan de andere kant heb ik inderdaad ook zoveel dingen liggend nog qua ideeën, dat ik denk van ja, daar wil ik heel graag mee verder. De 18 beelden van de tentoonstelling op Vijversburg bij Tietjerk binnen nog rond 28 oktober vergees te zien.